Erik, ja, een korte, hevige aanval op hele specifieke doelen. Wat hoopt Amerika hiermee te bereiken? Het doel is om te voorkomen dat Bashar al-Assad in de toekomst chemische wapens kan gebruiken. Dus ze willen die wapens uitschakelen en ook zijn mogelijkheden, de research, de opslag, willen ze treffen. Vorig jaar heeft Amerika een luchtmachtbasis van Syrië geraakt, waar vandaan die chemische bommen gegooid zouden zijn. Nu raken ze dus de infrastructuur van de chemische industrie. De vraag is natuurlijk of het gaat helpen, want misschien zag Assad het al aankomen en is materiaal er weggehaald. Ja, want is dit het ook? Of komt er nog meer? Nou, vooralsnog is het het. Je zag het de minister van Defensie zojuist zeggen. Dit was het volgens nu. Ze gaan nu kijken met spionagemethode wat de schade is. En ze gaan kijken wat voor beelden dan vrij worden gegeven door Syrië en zo. En dan gaat Amerika met zijn bondgenoten kijken of ze verder willen gaan. Maar goed, Erik, nu moet officieel nog worden vastgesteld dat het een chemische aanval was afgelopen zaterdag. En dat Assad hier ook daadwerkelijk achter zit. De OPCW, de instantie die dat onderzoekt, is eigenlijk net gearriveerd in Syrië. Maar Trump heeft die conclusies niet willen afwachten, hè? Nee, want Trump en ook de Britse premier May en de Franse president Macron zeggen dat zou weken, misschien wel maanden gaan duren. Daar kunnen we niet op wachten. Je moet gebruik van chemische wapens snel bestraffen. En het Pentagon zegt wel degelijk aanwijzingen te hebben dat er in ieder geval chloorgas is gebruikt. Het is nog onduidelijk of saringas gebruikt is in dit geval, volgens het Pentagon. Maar zij zeggen ook zeker te weten dat er een link met Assad is. En daarom vinden zij zich gerechtvaardigd om deze stap te nemen. Goedemorgen, u kijkt naar een extra uitzending van het RTL Nieuws. Vannacht heeft Amerika samen met Frankrijk en Groot-Brittannië een aanval uitgevoerd op Syrië. Met kruisraketten en straaljagers zijn doelen gebombardeerd in Damascus en Homs. De westerse aanval is een vergelding voor de gifgasaanval van afgelopen zaterdag in Douma. De Syrische president Assad wordt daarvoor verantwoordelijk gehouden. Rusland, zijn bondgenoot, heeft de aanvallen inmiddels scherp veroordeeld. Kruisraketten die worden afgevuurd vanaf een schip, waarschijnlijk vanuit de Middellandse Zee. President Trump kondigde de aanval even na 3 uur vannacht aan. My fellow Americans, a short time ago, I ordered the United States Armed Forces to launch precision strikes on targets associated with the chemical weapons capabilities of Syrian dictator Bashar al-Assad. Trump krijgt steun van de Fransen en de Britten die meedoen aan de luchtaanval. Het gaat om een korte actie, 17 minuten duurt die slechts. Boven Damascus zijn de kruisraketten te zien die overvliegen. Er zouden er zo'n 100 zijn afgeschoten. Het Syrische leger zet luchtafweergeschut in. Met succes, zegt het. Volgens Syrië is er slechts lichte schade aangericht en zijn er 3 gewonden gevallen. 3 locaties waar Syrië chemische wapens ontwikkelt zijn het doelwit geweest. Amerikaanse minister van Defensie Jim Mattis spreekt van een precieze, maar zware aanval. Net buiten de Syrische hoofdstad Damascus zou een onderzoekscentrum voor chemische wapens zijn geraakt. In de stad Homs liggen de andere 2 doelen. Daar zou het regime van Assad het zenuwgas sarin produceren. Important infrastructure was destroyed, which will result in a setback for the Syrian regime. They will lose years of research and development data, specialized equipment and expensive chemical weapons precursors. Minister van Defensie benadrukt dat het voorlopig om een enkele actie gaat. This is a one-time shot and I believe that it sent a very strong message to dissuade him, to deter him from doing this again. Het Pentagon heeft Rusland niet geïnformeerd welke doelen het zou raken, enkel dat er een aanval zou plaatsvinden. We gaan naar correspondent Erik Mouthaan in New York. Erik, ja, een korte, hevige aanval op hele specifieke doelen. Wat hoopt Amerika hiermee te bereiken?
Het doel is om te voorkomen dat Bashar al-Assad in de toekomst chemische wapens kan gebruiken. Dus ze willen die wapens uitschakelen en ook zijn mogelijkheden, de research, de opslag, willen ze treffen. Vorig jaar heeft Amerika een luchtmachtbasis van Syrië geraakt, waar vandaan die chemische bommen gegooid zouden zijn. Nu raken ze dus de infrastructuur van de chemische industrie. De vraag is natuurlijk of het gaat helpen, want misschien zag Assad het al aankomen en is materiaal er weggehaald. Ja, want is dit het ook of komt er nog meer? Nou, vooralsnog is het het. Je zag het de minister van Defensie zojuist zeggen. Dit was het volgens nu. Ze gaan nu kijken met spionagemethode wat de schade is. En ze gaan kijken wat voor beelden dan vrij worden gegeven door Syrië en zo. En dan gaat Amerika met zijn bondgenoten kijken of ze verder willen gaan. Maar goed, Erik, nu moet officieel nog worden vastgesteld dat het een chemische aanval was afgelopen zaterdag. En dat Assad hier ook daadwerkelijk achter zit. De OPCW, de instantie die dat onderzoekt, is eigenlijk net gearriveerd in Syrië. Maar Trump heeft die conclusies niet willen afwachten, hè? Nee, want Trump en ook de Britse premier May en de Franse president Macron zeggen dat zal weken, misschien wel maanden gaan duren. Daar kunnen we niet op wachten. Je moet gebruik van chemische wapens snel bestraffen. En het Pentagon zegt wel degelijk aanwijzingen te hebben dat er in ieder geval chloorgas is gebruikt. Het is nog onduidelijk of saringas gebruikt is in dit geval, volgens het Pentagon. Maar zij zeggen ook zeker te weten dat er een link met Assad is. En daarom vinden zij zich gerechtvaardigd om deze stap te nemen. Oké, Erik, dankjewel. Gaan we door naar Olaf Koens in Libanon. Het buurland van Syrië. Ja, Olaf, is er al een officiële reactie vanuit Syrië? Nee, een officiële reactie is er nog niet. Je ziet allerlei spelers in Syrië wel reageren hierop. Natuurlijk boze bewoordingen. Ze vinden het een schande. Het imperialistische Amerika valt aan. Dat soort taalgebruik. Maar ik denk dat ondertussen de reactie eigenlijk best wel meevalt. Dit zagen we natuurlijk heel lang aankomen. De afgelopen week werd duidelijk dat dit zou gebeuren. Deze doelwitten, die chemische onderzoeksinstituten, de eventuele opslagplaatsen, die drie doelen die geraakt zijn, ja, dat waren de meest duidelijke doelen die berekend konden worden. Dus het is een iets wat men zag aankomen. We zien ook dat de Syriërs nu via hun eigen kanalen, het Twitterkanaal van Assad, zijn Facebookpagina, video's naar buiten brengen van president Assad die vandaag gewoon naar zijn werk gaat. Hij loopt gewoon in zijn eentje het presidentieel paleis binnen. Dat weet natuurlijk niet, dit kan ook van tevoren zijn opgenomen, maar het beeld wat ze willen brengen is heel erg duidelijk. Niets aan de hand, wij zijn nergens bang voor. Ja, want hoe zijn de reacties verder onder de bevolking bijvoorbeeld? Is er dus echt sprake van opluchting? Ja, ik denk dat dit nogmaals heel erg meevalt. Hè. We zien dat er die specifieke locaties geraakt zijn. Geen burger, geen steden, er zijn geen paleizen gebombardeerd. Geen infrastructuur waar mensen gebruik van maken. Er zijn berichten over 3 gewonden. Nou, dat is natuurlijk heel erg beperkt. We zagen vanmorgen ook bij zonsopkomst al dat een aantal mensen, medestanders van president Assad, de straat op gingen in Damascus om te vieren. Ja, dat zie je vaker in het Midden-Oosten. Iedereen gaat achter de leider staan, met vlaggen zwaaien, zelf de boodschap afgeven. Wij zijn nergens bang voor. Deze reactie, deze aanval is heel erg beperkt in alle opzichten. Ik denk dat Syrië daarmee goed wegkomt en opgelucht adem kan halen. En wat verwacht je dat Assad gaat doen? Ja, dat is een beetje de vraag. We hebben natuurlijk wel gezien dat het luchtafweergeschut, het Syrisch luchtafweergeschut, heeft geprobeerd die raketten de lucht uit te schieten. We weten niet hoe vaak dat gelukt is. Er zijn berichten dat dat een aantal keer is gebeurd. Hoe dat precies functioneert weten we ook nog niet. Of dat de Russen waren, of dat het toch Syrische systemen waren. Dat is een beetje de tegenaanval. Erik, ja, een korte, hevige aanval op hele specifieke doelen. Wat hoopt Amerika hiermee te bereiken? Het doel is om te voorkomen dat Bashar al-Assad in de toekomst chemische wapens kan gebruiken. Dus ze willen die wapens uitschakelen en ook zijn mogelijkheden, de research, de opslag, willen ze treffen. Vorig jaar heeft Amerika een luchtmachtbasis van Syrië geraakt, waar vandaan die chemische bommen gegooid zouden zijn. Nu raken ze dus de infrastructuur van de chemische industrie. De vraag is natuurlijk of het gaat helpen, want misschien zag Assad het al aankomen en is materiaal er weggehaald. Ja, want is dit het ook? Of komt er nog meer?
Nou, vooralsnog is het het. Je zag het de minister van Defensie zojuist zeggen. Dit was het volgens nu. Ze gaan nu kijken met spionagemethode wat de schade is. En ze gaan kijken wat voor beelden dan vrij worden gegeven door Syrië en zo. En dan gaat Amerika met zijn bondgenoten kijken of ze verder willen gaan. Goedemorgen, u kijkt naar een extra uitzending van het RTL Nieuws. Vannacht heeft Amerika samen met Frankrijk en Groot-Brittannië een aanval uitgevoerd op Syrië. Met kruisraketten en straaljagers zijn doelen gebombardeerd in Damascus en Homs. De westerse aanval is een vergelding voor de gifgasaanval van afgelopen zaterdag in Douma. De Syrische president Assad wordt daarvoor verantwoordelijk gehouden. Rusland, zijn bondgenoot, heeft de aanvallen inmiddels scherp veroordeeld. Kruisraketten die worden afgevuurd vanaf een schip, waarschijnlijk vanuit de Middellandse Zee. President Trump kondigde de aanval even na 3 uur vannacht aan. My fellow Americans, a short time ago, I ordered the United States Armed Forces to launch precision strikes on targets associated with the chemical weapons capabilities of Syrian dictator Bashar al-Assad. Trump krijgt steun van de Fransen en de Britten die meedoen aan de luchtaanval. Het gaat om een korte actie, 17 minuten duurt die slechts. Boven Damascus zijn de kruisraketten te zien die overvliegen. Er zouden er zo'n 100 zijn afgeschoten. Het Syrische leger zet luchtafweergeschut in. Met succes, zegt het. Volgens Syrië is er slechts lichte schade aangericht en zijn er 3 gewonden gevallen. 3 locaties waar Syrië chemische wapens ontwikkelt zijn het doelwit geweest. Amerikaanse minister van Defensie Jim Mattis spreekt van een precieze maar zware aanval. Net buiten de Syrische hoofdstad Damascus zou een onderzoekscentrum... Olaf, een korte aanval vannacht op Syrië. Waar was de aanval specifiek op gericht? Ja, die aanval was natuurlijk specifiek gericht op die 3 doelen, voor zover we dat nu kunnen bekijken. 1 in Homs, 2 in Damascus. Ja, dat is echt de infrastructuur van die chemische wapens waarover het regime van president Assad nog altijd beschikking heeft. Je moet dan denken aan onderzoekscentra, je moet denken aan plekken waar dat wordt opgeslagen, waar dat misschien wordt vervoerd. We weten niet precies hoe dat eruit ziet. De Amerikanen hebben duidelijk aangegeven dat ze die hebben geraakt. En dat was ook wel een beetje de verwachting. Hè? Dat is natuurlijk aangekondigd de afgelopen dagen. Dit was een heel duidelijk doelwit. Ik ga ervan uit dat veel van die plekken zijn ontruimd. We krijgen ook geen berichten binnen van heel veel slachtoffers. Een aantal gewonden, 3, dat is wat we nu horen. Maar dit waren de specifieke doelen. En het lijkt dat dit was het plan en zo is het uitgevoerd. Olaf, wat zijn de reacties tot nu toe? Ja, de reacties internationaal gezien zijn in lijn met wat de verwachtingen waren. Het Turkse ministerie van Buitenlandse Zaken komt met een statement die zeggen dat ze deze aanval steunen. Nou ja, de reactie uit het Westen, die kennen we. Het Westen staat hier achter. Frankrijk en Groot-Brittannië doen hier natuurlijk aan mee. Ook in Israël is er net een reactie gekomen. Die vinden deze ontwikkeling prima. Die zeggen dit is in de lijn der verwachtingen. Dit hoort erbij. Dit lijkt ons een afgewogen reactie op wat er zou moeten gebeuren. In Damascus zelf, ja, natuurlijk is men boos. Dat zal ook voor Moskou gelden. Je ziet in Damascus boze reacties. Er gaan wel Syriërs de straat op om te vieren dat die raketten zijn binnengekomen. Dat klinkt natuurlijk heel gek, maar dat is een soort reactie die je wel vaker ziet in het Midden-Oosten. Men gaat de straat op met vlaggen, met posters van president Assad om te vieren dat er niets aan de hand is. Ze zijn niet bang, ze steunen hun leider. Dit is maar een kleine aanval. Dan krijg je nog een paar kleinere spelers, iets als Hezbollah, die hebben laten weten dat dit een roekeloze actie is. Hezbollah steunt natuurlijk president Assad in deze oorlog. Maar de reactie is relatief kalm en beperkt, net als de aanval zelf.